Mijn naam is Abdurrahim Khayma. Hoe spel je dat? Ik ga straks studeren. Hier staat mijn naam. Oh, die staat daarin. Ga ik zo even kijken. Helemaal goed. Mijn naam is Abdurrahim Khayma. Ja. En wat kan je vandaag vertellen? Vandaag ik meedoe de protest tegen de Chinese genocide tegen de Oeigoeren. Ik ben 29 genocide in Oost-Turkestan. In mijn huisstand. Dat is mijn familie. En wat is er met jouw familie aan de hand? Ik weet niet. Er zijn nog leven gevangen op concentration camp. Vanaf 23 mei 2027 heb ik helemaal geen contact. Je weet niet waar ze zijn. Ik weet niet. Ik heb geprobeerd verschillende manieren contact te nemen, maar anders wordt het gelukt. Ik heb ook via het diplomatieke kanaal gevraagd naar de Nederlandse regering. Ik heb een brief gestuurd naar de minister van de Hoogte, buitenlandse zaken minister Bolo. Zij hebben een contact gehad met de Chinese ambassade in Ghana. Zij vroegen mij alle informatie over mijn familie leden. Ik heb alles gestuurd, maar steeds geen antwoord. Ik heb vorig jaar in september 2020 ben ik naar Nederlandse en een Chinese ambassade in Den Haag geweest met protesteren. Ik ga binnengekomen en direct informatie vragen. Die tijd wordt gearresteerd door de Nederlandse politie. We zijn vandaag ook voor de stedenband die Arnhem met Wuhan heeft. En de gemeenteraad wil er waarschijnlijk toch behouden. Wat vind je ervan? Ik vind echt een leuke protest vandaag. Het is een hele goede discussie. Moet ik verboden tussen Arnhem en de Chinese stad nog gaan. Want de China is gepleegd van de genocide tegen Oeigoeren. Ja. En is het dan niet beter om in gesprek te gaan met Wuhan of kunnen we die band beter verbreken? Beter verbreken. Waarom? Waarom dat de Chinese mensenrechten situatie echt slecht daar. Daar gebeurt genocide. Genocide gepleegd door de Chinese regering. Waarom is er Arnhem geen idee moet verbreken deze toestand van Arnhem en de Wuhan. Duidelijk, dankjewel. Okay.